Hoe mix je een cover? Of beter gezegd, hoe mix je audio? Hoe mix je een stem? Hoe kan het dat een stem ruw zo klinkt? 12 and I'm watching the late show in my flat all alone. How I hate to spend the evening on my own. Maar met wat audiotechnische fairy dust zo klinkt. Ik kan je al vertellen, het is geen magie. Het is puur wetenschap. Een van de meest aangevraagde video's op mijn kanaal is dat ik nu eindelijk eens laat zien hoe het nou eigenlijk werkt. Hoe ik vocals mix en hoe ik een cover in elkaar zet. Ik heb nooit een audiotechnische opleiding gedaan. Alles wat ik op dit moment weet over audio en over mixen, heb ik mezelf geleerd door heel veel tutorials te kijken, door heel veel te luisteren en vooral door heel veel te doen. Ik heb de originals van de covers die ik heb gedaan kapot geluisterd om te luisteren wat er nou eigenlijk gebeurt. En geprobeerd te hercreëren wat ik hoor. Waarom is die galm zo? Waarom klinkt die vocal zo dik, zoals ik het altijd noem? Wat doen die professionals? Wat doen die in die studio's waardoor het zo lekker klinkt? This is the part of me that you're never gonna ever take away from me. No. So baby, come light me up, and baby, I'll let you on it. All you have to do is stay a minute, just take your time. You got that sound, yeah, you got me. All eyes on me in the center of the ring, just like a circus. In deze video ga ik jullie laten zien hoe ik een cover mix. Wat mijn workflow is, de stappen die ik maak en hoe ik zorg dat dit... Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? verandert in dit. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? De cover die ik vandaag ga behandelen kunnen jullie al hebben gezien. Dat is namelijk ABBA medley cover samen met Carré. In deze video ga ik niet laten zien hoe alles is ingezongen. Maar dat kan je wel zien, want op dit moment staat er ook een video online op Carré's kanaal. En daarin laten we zien hoe het inzingen van een cover gaat. Wat weer een totaal andere discipline en een andere workflow en een andere setting is dan het mixen. Dus wil je eerst even zien hoe alles is ingezongen, ga dan nu naar Carré's kanaal om die video te bekijken. Je kan die video natuurlijk ook bekijken nadat je deze video hebt afgekeken. Als je iets van fotografie af weet, dan weet je dat in de professionele fotografie foto's RAW worden opgeslagen. Een RAW fotobestand bevat heel veel informatie. Veel meer informatie dan een foto die je bijvoorbeeld met je telefoon maakt. Een RAW foto is plat, bevat bijna geen contrast, bevat bijna geen scherpte, bevat ook bijna geen kleur. Maar dat is wel allemaal opgeslagen in het bestand. Een RAW foto moet dus worden ontwikkeld en heeft de potentie om eruit te zien zoals de fotograaf had gewild. En zo werkt het ook een beetje met audio. Als je een studiomicrofoon hebt, een goede audio-interface en je neemt audio RAW op, dan klopt het dat de audio op eerste gezicht helemaal niet zo mooi is. Mensen denken, als ik een dure microfoon koop, dan heb ik vast net zulke goede audio als op de radio. Ze kopen een microfoon, sluiten hem aan en het is helemaal niet zoals op de radio. Het is heel plat, het is heel ruw. Alles wat hard wordt gezegd is heel hard en alles wat zacht wordt gezegd is heel zacht. Dit noemen we RAW audio. Hetzelfde als met een RAW foto. Alle informatie is er nog, maar hij moet nog ontwikkeld worden. Hetzelfde als met de foto. De mixer van de audio mag zelf bepalen hoe het gaat klinken. Er is geen goed of fout, want het is iets creatiefs. Het is een vorm van kunst en de maker mag zelf bepalen wat hij ermee doet. Vervolgens mag degene die het beluistert ervan vinden wat hij ervan vindt. De eerste stap is eigenlijk de stap die ik het minst leuk vind, omdat het heel daunting is, zoals de Engelsen het zouden zeggen. Het is heel veel luisteren, het is heel veel herhalen, het is namelijk het uitkiezen van de vocals. Als ik iemand een cover laat opnemen, laat ik hem onnatuurlijk veel takes opnemen. Opnieuw, leuk, nog een keer. Dat zijn dingen die ik heel vaak zeg tijdens het inzingen. Dus de eerste stap noem ik comping. En dat is het componeren van eigenlijk nieuwe takes. Dus van bijvoorbeeld de 5 takes die iemand heeft opgenomen van een couplet, ga ik de beste stukjes uitkiezen. En ik heb het nog niet eens over zuiverheid of timing. Ik luister vooral naar klank en intentie en emotie. Ik kan bijvoorbeeld kiezen om de eerste 2 woorden uit de ene take te pakken, die samen te smelten met de derde take en het laatste woordje van de vierde take. Waarom doe ik dit en waarom kies ik niet gewoon 1 take? Omdat dat zonde is. Stel iemand heeft een hele mooie take, maar het laatste woordje
Ah, jammer. Net naast de toon. Ik zou kunnen zeggen, zing het nog een keer, totdat het wel goed is. Iedereen weet wel dat timing valt aan te passen. Ik kan schuiven met deze blokjes en iemand precies in de timing zetten. Ik kan een noot langer of korter maken. Ik kan iemands toon aanpassen. Zit hij er net niet lekker op? Dan kan ik hem er gewoon opschuiven. Heeft hij een beetje dip in en uithaal? Kan ik gewoon recht trekken. Natuurlijk heb ik het liefst een zuivere in-timing take met de emotie en de intonatie. Maar als ik dat niet heb, dan ga ik liever voor een net niet zuivere take die wel de emotie bevat, dan een loopzuivere take zonder emotie. Ik heb voor emotie namelijk geen plugin. Ik heb voor emotie geen knop. Dus ik kan wel alle zuivere stukjes pakken, maar muziek is emotie. Dus als ik een uithaal heb die wel de emotie bevat, maar niet 100% zuiver is, dan maak ik hem met alle liefde zuiver om de emotie te behouden, dan dat ik een loopzuivere take heb met geen emotie. Als ik klaar ben met deze enorme klus, heb ik vaak 1 lead take over. Daaronder heb ik alle backings staan. Nu ik al de juiste stukjes bij elkaar heb gezocht en ze heb gemerged, wat betekent dat ik ze weer samen heb gevoegd tot 1 bestand, is het tijd voor een van de, eigenlijk leukste klusjes die er is. En dat is het tunen, het polijsten, het oppoetsen, het magische gedeelte van het mixen. In dit proces ga ik elke vocal langs in het programma Melodyne. Als we puur technisch praten, kan ik in Melodyne zien op welke frequentie een stem zit in een periode van tijd. Toonhoogte is een frequentie van laag naar hoog. Dit programma laat mij op dit moment zien op welke frequentie de stem is. Maar ik kan het niet alleen zien, ik kan het ook aanpassen. Ik kan elke stem, elk blokje, elk woordje kan ik schuiven naar een toon die ik wil. Naar eigenlijk een frequentie die ik wil. Dus hier is meteen de magie weg van Autotune. Het is niet een magisch programma dat iemand zuiver laat klinken. Het is een computertechnisch programma dat een frequentie verandert van in dit geval een stem. Ik zou net zo goed een saxofoon in dit programma kunnen gooien en die aanpassen. Ik ben puur de frequentie van een stem aan het aanpassen. En hedendaags kunnen die programma's dat zo goed dat als je het niet te veel doet, je het ook bijna niet hoort. Soms is mijn doel in het programma inderdaad om een valse noot zuiver te laten klinken. Maar vaak is het meer het oppoetsen en het uitsmoothen van de vocal. Een vibratietje hier en daar recht trekken, de geleiding naar noten verbeteren. Als ik dat met alle vocals heb gedaan, gaan ze weer terug naar mijn mixprogramma. Vervolgens ga ik alle takes nog na of er nog audiotechnische onzuiverheden zijn. Dat zou kunnen zijn ruis. Dat zou kunnen zijn speekselklapjes. Soms schuift iemand met zijn kleding. De microfoons waar vocals mee worden opgenomen zijn supergevoelig. Dus elk klein zuchtje, ruisje, kraakje, bewegingje kan je horen. Dus na het uitkiezen van de vocals, het tunen van de vocals, het timen van de vocals, het opschonen van de vocals, is er eigenlijk nog helemaal niks gebeurd. Ik heb alleen gezorgd dat het ruwe materiaal goed is, maar het klinkt nog steeds ruw. But I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell. En als je de cover hebt gehoord, dan hoor je een heel groot verschil. De audio is heel dynamisch en de audio is heel, ruw. Wat dit betekent is namelijk dat alle informatie in de audio nog beschikbaar is. Dus nu beginnen we eigenlijk pas echt met het mixen. Nu kan ik gaan kiezen hoe het moet klinken. Hoe moet de galm zijn? Hoe hard moeten de vocals zijn? Hoe hard moeten de harmonieën zijn? Just one look and I can hear a bell ring. Just one look and I can hear a bell ring. Just one look and I can hear a bell ring. Just one look and I can hear a bell ring. Whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Oh, oh. Ik heb nu de macht om te bepalen hoe dit gaat klinken. I can fuck it up. And I can fuck it up pretty easily. Het is makkelijker om het volledig te verpesten dan het goed te doen. Audio is namelijk super zweverig. Er zijn namelijk heel veel plugins, zoals dat heet, kleine programma's die audio kunnen manipuleren op heel veel verschillende manieren. En die plugins moet ik in de juiste volgorde, op de juiste manier gebruiken om het resultaat te krijgen dat ik wil. Ik heb in mijn hoofd hoe het moet klinken en ik heb de ruwe audio. Mijn taak is nu om met al die plugins, met al die tools, met al die manipulaties van volume, frequentie en all that good stuff, om het te maken zoals ik het in mijn hoofd heb.
Vaak gebruik ik bij een cover allemaal dezelfde tools. Maar bij elke vocal en bij elke persoon gebruik ik ze op een andere manier en in een verschillende volgorde. Als eerst ga ik aan de slag met de volumes. Zoals je ziet is de audio super springerig. Als iemand iets hard zegt in de microfoon is het ook hard. Maar in een mix is dat vaak niet zo. Als iemand wat harder zingt of wat zachter zingt, het is vaak allemaal op één volume. Het is gecompressed, zoals dat heet. Eigenlijk is het zoals bij die deodorantflesjes. We hebben zoveel volume, maar we willen diezelfde informatie in zo'n kleine verpakking. Dus met een compressor ga ik zorgen dat dat in balans is. Compression is een van de belangrijkste dingen in vocal mixing en in audio mixing. Doe je het te weinig, klinkt de vocal niet sterk genoeg. Doe je het te veel, klinkt de vocal kapot. En bij elk liedje en bij elke stem ligt de sweet spot weer op een andere plek. Dus eerst ga ik op zoek naar die sweet spot. Als het niet lukt met de compressor, kan ik ook nog met de hand volumes tekenen. Na de compressie ga ik equalizen. De tweede belangrijkste stap. Eigenlijk is compressie en equalizing het allerbelangrijkste. Zie het compressen en het equalizen een beetje als het koken van aardappelen. Als je ze te veel kookt, is het puree. En als je ze te weinig kookt, zijn ze nog hard. Ik zou vervolgens zoveel kruiden erop kunnen gooien als ik wil. Het blijft een slecht gekookte aardappel. Wat ik daarmee bedoel te zeggen is, als mijn vocal niet goed ge-EQ'd of gecompressed is, kan ik er nog zoveel galm op donderen. It won't sound good. Met equalize ga ik langs de frequenties van de stem. En ik heb het nu niet zozeer over de frequenties in de zin van toonsoort, tegelijk ook wel. Maar hier gaat het meer om de laagte en de scherpte. Ik moet zorgen dat dat in balans is en dat het so-called lekker klinkt. Ik ga dus op zoek naar frequenties die te hard zijn. Zit er te veel bas in de stem, haal ik er wat bas uit. Klinkt die wat dood in de scherpte, breng ik wat scherpte omhoog. Look at me now. Will I ever learn? I don't know how. But I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Als dit is gedaan, ga ik eigenlijk aan de slag met heel veel balanskwesties. Waar moeten de harmonies komen? Moeten ze harder, moeten ze zachter? Dit kan neerkomen op de kleinste details, op de kleinste woordjes. Dus het is heel veel luisteren, het is heel veel proberen. Het is vaak iets eerst veel te hard zetten en dan veel te zacht om te kijken waar de balans ligt. En dit heeft natuurlijk ook weer heel veel te maken met smaak. We vinden namelijk niet alles altijd even mooi. En als alle vocals zijn gecompressed, geëqualized en goed in balans zijn gezet, klinkt het zo. 12:30 and I'm watching the late show in my flat all alone. How I hate to spend the evening on my own. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Maar als je de cover hebt gehoord, is het nog niet precies zoals de cover. Ik heb namelijk nog een heel array aan effecten dat ik kan gebruiken. En een van de bekendste effecten is natuurlijk de reverb, de galm. Maar niet alleen galm, je hebt ook delay, echo. En soms wil je veel delay, soms wil je weinig. Soms wil je weinig galm, soms wil je veel galm. En dit kan ik allemaal bepalen. Dus vervolgens ga ik alle vocals langs en kijk ik welk effect zou hier mooi kunnen zijn. Wat kan hier gaaf zijn? En als dat allemaal is gebeurd, de vocal is gecomponeerd vanuit de takes. Hij is getuned, hij is getimed, hij is opgeschoond, hij is gecompressed, hij is geëqualized. Hij is in balans gebracht met alle andere muzikale elementen in het liedje. Hij heeft de galmpjes, de delays, de echo's, de hele effectencarousel die ik wilde. Ook dan ben ik nog niet klaar. Ik heb nu de studio a cappella klaar. A cappella klinkt hij nu heerlijk. So much that I wanna do. When I dream I'm alone with you, it's magic. So when you're near me, darling, can't you hear me? SOS. When you're gone, how can I even try to go on? Ooh yeah. When you're gone, though I try, how can I carry on? How can I carry on? There's not a soul out there. No one to hear my prayer. Maar hij moet natuurlijk nog in balans zijn met de instrumental. Vervolgens ga ik masteren. En masteren is eigenlijk, zoals ik het noem, de vocal in de muziek drukken. Hier gebruik ik weer tools die we eigenlijk eerder ook hebben gebruikt. Ik gebruik weer compressie, ik gebruik weer equalizing, maar ik gebruik het nu op zowel de vocal als de muziek. Dus met de compressor druk ik de stem, die er voorheen eigenlijk alleen maar op lag, in de muziek. En met de equalizing
zorg ik dat alle frequenties in balans zijn. De mix is nooit perfect. De mix klinkt ook nooit zoals het origineel. Ik probeer dichtbij te komen, maar ik probeer elke keer het zo goed mogelijk te doen voor het skillniveau waar ik op dat moment ben. En in het verleden heb ik heel veel frustraties gehad over dat het mij niet lukte. Of dat ik zo lang met een mix bezig was dat die uiteindelijk pas na 4 maanden af was. En toen dacht ik van, dit is ook niet goed. Perfectionisme is niet goed, want je zal altijd ontevreden zijn. Als ik nu oude mixen terugluister, hoor ik heel veel foutjes en dingen die ik nu anders zou doen. En heb ik heel veel facepalms dat ik denk van, oh my god, Ivar, serieus, heb je dat gedaan? Dacht je echt dat op dat moment dat effect een goed idee was? Blijkbaar wel. Blijkbaar was dat op dat moment in mijn mind een goed plan. En nu niet, omdat ik hopelijk, en iedereen in alles, groei. En we kijken terug en schamen ons misschien voor oude projecten. Maar moeten we dat eigenlijk wel doen? Moeten we niet trots zijn dat we überhaupt iets hebben gedaan? Sommige mensen vinden het een coole trait van, hey, ik ben perfectionistisch. En in sommige gevallen is dat misschien ook wel zo. Heel vaak is het ook een onzekerheid en houdt het mensen tegen. Ik heb liever 50 mixen per jaar die goed genoeg zijn, dan er 1 per jaar die perfect is. En alsnog is hij nooit perfect. Dus ja, als ik oude mixen luister of oude covers luister, dan maak ik ze wel eens belachelijk. En dan lachen we erom of dan kunnen we het niet aanhoren. Maar tegelijk ben ik trots op elke mix die ik heb gedaan. Want ik heb mijn best gedaan voor wat ik kon op dat moment, in dat skill level, in die fase in mijn leven waar ik was. En waarschijnlijk ga ik ooit deze video en deze mix terugluisteren en denk ik van, nee Ivar, dat en dat had zo gemoeten. Of dat en dat had je zo moeten doen. Waarom heb je dit gedaan? And that's a good thing. Dat is juist goed, want dat betekent dus dat ik ben gegroeid. Als ik nu nog steeds op hetzelfde niveau zit als mijn eerste cover, heb ik waarschijnlijk niet veel gedaan. Of niet veel bijgeleerd. Dus nee, ik ben blij dat ik terugkijk op zelfs covers van 4 maanden geleden, waarbij ik dacht van, hey, ik had dat moeten doen. Want dat is het teken dat ik dus iets heb bijgeleerd. Ik hoop dat je deze video super interessant vond. Wil je nou zien hoe we deze cover hebben ingezongen en dat hele proces? Ga dan naar Caré's kanaal, want daar laten we zien hoe we al die takes hebben ingezongen en waar we tegenaan liepen. En kan je zien hoe frustrerend het is als iets niet lukt, maar dat het na de 80ste take van mijn part wel lukt. Hoe groot dan die euforie is. En zo heb je eigenlijk een totaalbeeld van hoe ik gemiddeld omga met het hele proces van het maken van een cover. Laat even in de reacties achter of je dit leuk vond. En of je dit wil zien van meer covers. Een beetje het uitkleden van de cover. Het een beetje laten zien hoe het er in lagen uitziet. Een beetje in de technische details treden. Als je dat echt leuk vindt, laat dat dan even achter in de reacties. En dan zie ik jullie hopelijk weer snel bij een volgende video.